Wij vinden juni de finale van het Limburgs Zomerhitfestival. TV11 en Radio LRM maken de komende weken de finalisten bekend. Ook deze week weer enkele kanshebbers op de titel Limburgse Zomerhit 2013. Met me mee. Ik ben Cynthia van der Ven, ik ben 14 jaar oud en ik woon in Meer. Ik doe mee aan het Zomerhitfestival met het liedje 1, 2, 3, we gaan op vakantie. Mijn videoclip heb ik op school gemaakt, mijn oude school. En daar heb ik met allemaal vriendinnen en met de hele klas een gezellige dag van gemaakt. Het liedje 1, 2, 3, we gaan op vakantie is de laatste schooldag. En dan hebben we vakantie. 1, 2, 3, we gaan op vakantie. Hier heb ik het hele jaar naar uitgekeken. Dit is mijn album en het heet Het Voelt Zo Fijn omdat ik het fijn vind voor publiek op te treden en fijn vind om muziek te maken. Laatst heb ik een cd-presentatie gehouden samen met mijn zus. En het was echt een heel goed feest met allemaal leuke artiesten en leuke mensen om een gezellig feest te maken. En om niet te vergeten de hummer. Zo zin, dus pak je koffers maar in en ga met me mee. Dan was het een meisje die mij goed de strot. Hallo, ja, ik ben Patrick Roger. Veel mensen kennen mij al. Ik heb ook al metgedaan aan het cover LVK bij TV11. En het lijkt me inderdaad ook zo'n om nu een keer met te doen aan de zomerhitverkiezing. Ik heb daar tevens iets speciaals bij, want ik heb een hele leuke dansgroep erbij uitgenodigd. En die zullen samen met mij optreden. Dus laat ik verrassen. Samen met de schat en draai met de heupen. Ai, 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 ai. Kom, laat ik maar gaan en blijf nu niet staan. Vier dansen hier samen, die hengen de loop. Limburgse muziek in de zomer. Ja, zeker ken dat. Waarom zou het niet kennen? Limburgse muziek is schone muziek, net zoals Nederlandse muziek. En als het toch een eigen Limburger is, dan hield ze uiteraard van Limburgse muziek. Op zoek naar een echte zomerhit. Ja, het zijn eigenlijk al de eerste klanken van het liedje. Als er al een tintje aan zit en het liedje begint te starten, en dan heb je het van, oh heerlijk, lekker warm in de zon. Uit in het boetelijn, mocht natuurlijk ook hier gewoon in Nederland. Ja, dan bus al weer op weg om een zomerhit te kunnen scoren. Het meisje kan dansen, maar er is een gevolg. Niemand kan stoppen, het gaat weer te keer. Iedereen staat te dansen en Nederland niet meer. Dus nu is het feestje bij ons in de stad. Oé, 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 oa. Dan dans iedereen samen met de schat. En draai met hun heupen, ai, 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 ai. In juni dan vindt het festijn in Zwamen plaats. Het zou natuurlijk ontzettend leuk zijn dat Geer ook komt kijken in Zwamen. Op de Merit. Dus niet vergeten, in juni. En draai met die heupen, en draai met die heupen. Ik dacht bij mezelf, ik blijf altijd alleen. Ja, ik ben Meester Martijn. Je kent me misschien al van de tv-programma's van TV11. Ook ik heb deze zomer een nieuwe single gemaakt. Geef me die hertjeshot. Nou, waarom? Zomerliefdes, ontluiken zomaar en die zomerse sferen. Dus ja, ook ik zoek het dat mijn shotje, haar hertje me geef. Dus we doen de shotje, geef me die hertje. Geef me die hertjeshot en blijf vannacht bij mij. Ik geef mijn liefde dan alleen nog maar aan mij. Nou, begin dit jaar, op 28 februari, ben ik papa geworden van onze dochter Lin. En nou, dat meisje heeft mijn hart veroverd en ik hoop dat het ook straks haar hertje aan mij geeft. Een leven lang, zolang het kan, blijf ik bij dich, dus geef die hert nu alleen aan mij.
ja, op 2 juni sta ik in de finale in Zwamen. En ik hoop natuurlijk dat heel veel lu komen kijken. Want natuurlijk mijn hertje is een van de kanshebbers. Dus geef die hert nu alleen aan mij. Mijn echt het slijt op hobby einde trein. Hoppa hoppa, hoppa hoppa, meteen het zijn te sassen. Hoppa hoppa, hoppa hoppa, doe dans met zoveel klassen. Hoppa hoppa, hoppa hoppa, ik ben niet meer te stoppen. Hoppa hoppa, hoppa hoppa, doe dans met Megalein. Hé Roy, ook geen Zwamen. Ja, joh, mocht ik krijgen dat ze het eten ben ik liefst. Ja. En kun je ook zingen? Op het voorjaarsmarkt. Ja, dat is 2 juni, ja. 2 juni, ja. Dan gaan we natuurlijk een feestje maken, ja. Toppie. Ik ben Roy Selder, Oetermeun. En ik doe midden het zomerfestival. Als ik aan een echte zomerhit denk, dan denk ze toch al gauw. Maar dat is een plaat van een paar jaar geleden, heb ze Mambo nummer 5, de Macarena heb ze. Dat zijn echt de zomerse platen toen geweest. Dan heb ik genoeg platen. Die waren een beetje naar de zomerse kant. Trekken maar verrubben er nu wijn. En die hit, hoppa hoppa. En gewoon ik mijn struin in het vuur. Wat jong, was het open? Is het zo warm hier? Ah, dat is jouw val, natuurlijk. Ja, goed, ik ken dat ook eigenlijk niet in ontbreken. Maar we gaan dus inderdaad met doen dadelijk met het zomerfestival van TV11. We gaan met hoppa hoppa met doen. Dat is, we moesten net zeggen, een heel zomers nummer. Dan kun je een uurtje struin in de deur. Ja, ik ga niet te veel verklappen. Ik zou zeggen, laat ik verrassen. Kom allemaal door naartoe. En je zal het zelf zien. Ja, oké. Doe dans met Megalein. Ik ben Melissa van der Ven, ik ben 17 jaar oud en ik kom uit Weert. Ik doe mee met het Zomerhitsfestival met het liedje Saint-Tropez. Holly, holiday, ga je mee, ga je mee. We gaan naar het strand van Saint-Tropez. Neem mij bij de hand en ga nu met me mee. Genieten in het zand van Saint-Tropez. In het liedje Saint-Tropez zit een stukje van de James Bond film. En het is een heel leuk, vrolijk nummer en als ik hem luister word ik zelf ook vrolijk. Dit is mijn allereerste album. Die heb ik vorig jaar gepresenteerd met een albumpresentatie. Het heet Voel je vrij en het is een heel leuk album. Een CD-presentatie zal ik nooit vergeten. Gezellige artiesten, gezellig feest en een hele grote nummer. Het liedje Saint-Tropez staat ook op mijn album. En ik hoop dat ik daarmee het zomerfestival ga winnen. Holly, holiday, ga je mee, ga je mee. We gaan naar het strand van Saint-Tropez.